De wereldwijde netwerkorganisatie River Cleanup voert al jaren actie tegen plasticvervuiling in onze rivieren. Door samen te werken met een gespecialiseerde technologiepartner als Vito kan ze nog gerichter opruimacties opzetten, met een beter resultaat tot gevolg. Elke dag komt er 10 miljoen kilo plastic in onze natuur en in onze rivieren terecht. Daar willen wij bij River Cleanup iets aan doen. We hebben een schaalbaar model ontwikkeld waarmee we structureel rivieren plasticvrij willen maken. Het focust enerzijds op sensibiliseren, maar ook op preventie en op het invoeren van structurele maatregelen die het probleem aan de bron aanpakken. Data zijn daarbij cruciaal en dankzij de datamodellen van Vito kunnen we op een heel efficiënte manier te weten komen van waar situeert zich de vervuiling, hoeveel vervuiling is er en welke soort vervuiling zien we. En op die manier kunnen we heel gerichte maatregelen invoeren en zo het probleem aan de bron aanpakken. In dit River Watchers project krijgen burgers de kans om beelden die ze maken met hun smartphone of drone te uploaden op een online platform. Daar worden ze vervolgens verwerkt met een slim AI-model van Vito. Onze rol hierin is voornamelijk eigenlijk de data die opgenomen is door drones of door de burgerwetenschappers met hun smartphone, om die eigenlijk samen te bundelen en dan vooral om slimme technologie, in dit geval artificiële intelligentiemodellen die getraind zijn op afvalsystemen, om die eigenlijk hun werk te laten doen. Eerst en vooral om te detecteren of er afval is en in het tweede geval zelfs te categoriseren wat het is, zodat we eigenlijk ook weten hebben wat voor soort vuil er bijna in de rivier terechtkomt. Eens we die informatie hebben, die we gekarteerd hebben, dan is het bijvoorbeeld voor onze partner River Cleanup heel interessant om te weten waar het meeste vuil is, om hun opkuisacties veel efficiënter te laten, want het zou onzinnig zijn om mensen te laten op vrijwillige basis zones te gaan bestrijken waar er niets ligt. De combinatie van wetenschap, technologie en het betrekken van burgers is ook voor beleidsmakers erg interessant. Door een combinatie te hebben van wetenschap, ook technologie, maar ook de burgers, daar komt veel kracht uit voort. Dat is duidelijk in dit project. En eens dat we dat doen, dan kunnen we zeker maatschappelijke uitdagingen aan. In dit geval is het zelfs zo dat we milieuproblemen letterlijk heel scherp in beeld kunnen brengen. Het is door de bundeling met de mensen zoals River Cleanup, maar ook bredere organisaties op beleidsniveau of op industrieel niveau, dat we echt impact kunnen hebben om de waterkwaliteit in onze waterlopen duidelijk te monitoren. Wij geloven heel erg in de combinatie tussen mens en technologie. Want met technologie alleen kan je het probleem niet oplossen. Je hebt echt ook gedragsverandering nodig bij burgers. En door burgers te betrekken bij onze projecten, kunnen we ze bewust maken van het probleem en deel maken van de oplossing. Aan de andere kant, de data die zij verzamelen zijn ook cruciaal voor beleidsmakers. Als beleidsmakers inzicht krijgen in de type van vervuiling en de hoeveelheden en de locaties, dan kunnen ze daar gerichtere maatregelen nemen. Bijvoorbeeld in Nederland hebben ze het invoering van statiegeld op basis van die data gedaan, maar ook de uitgebreide producentenverantwoordelijkheid, die op die manier eigenlijk de vervuiler laat betalen voor de vervuiling die zij veroorzaken. Dit project toont hoe het slim inzetten van technologische innovatie en technologie het verschil kan maken in de strijd tegen plasticvervuiling. De combinatie tussen Vito enerzijds en River Cleanup anderzijds is superkrachtig. Vito concentreert zich echt op wetenschappelijke benadering van het probleem en komt met onderbouwde analyses en oplossingen, terwijl River Cleanup focust op harde actie en kan eigenlijk de zaken die ontdekt of ontwikkeld worden omzetten in de realiteit en zo impact realiseren. Een aantal jaar geleden waren projecten als deze ondenkbaar. Het was gewoon niet mogelijk om die te realiseren. Nu kan dat wel en kan je eigenlijk veel gerichter gaan handelen dankzij slimme technologie en concrete data. Het is de bedoeling dat we technologie ontwikkelen die slim en schaalbaar is, zodat die ook kan uitgerold worden op andere plaatsen, zelfs wereldwijd. We beperken ons niet tot Vlaanderen, Brussel of Wallonië. En dus uiteindelijk is dat belangrijk, want dan kunnen we samen ervoor zorgen dat er potentieel minder vuil langs de rivieroevers is. En waarom is dat belangrijk? Het is onze laatste zone alvorens het in het water belandt.